Goedemorgen, welkom weer bij een nieuwe video. Ik ben net wakker zoals jullie kunnen zien. Ik moet nog gaan douchen en zo. Ik heb mijn tanden gepoetst, ja. Ik zit hier met Emma op de bank. Zeg maar hi! Hallo eventjes! Dus Jeffrey die komt vanmiddag thuis. Dus ik ga straks even wat koken. Of niet, ik weet niet. Hij was nog eten van gisteren dus. En dan ga ik vanavond uit eten met mijn oom. Er is een nieuw restaurantje heeft hij gevonden. Dus dan neemt hij me even mee. Soms heb ik wel even tijd nodig voor mezelf. Even serieus, ik ben gewoon een wereld. Dan moet je niet lachen, want dat is niet grappig, man, hè? Dat is niet grappig, meid. Back to serious. Maar ja, in ieder geval dus ga ik vanavond lekker wat eten. En wat? En dan neem ik jullie gewoon gezellig mee, dus ik ben benieuwd. Het is een all-you-can-eat sushi en volgens mij ook grilldingen en zo. Dus ik ga kijken, ik ben benieuwd. Oh, trouwens, ik heb dus een French manicure gedaan. Gisteren zelf gewoon met, waar is dat ding? Met dit. Van Rimmel. Dit is French manicure. Er staat hier stap 1, maar ik heb niet gezien waar stap 2 was dan. Super Gel English Rose. Dus ik heb het gewoon zelf gedaan. En het zijn ook gewoon mijn eigen nagels. Ik krijg heel vaak de vraag of het nepnagels zijn, maar het zijn gewoon. Het zijn gewoon real ones. Mijn nicht heeft haar nagels geknipt, want ik durfde het niet. Dus mijn is nu nail free. Ik ben gewoon aan het spugen. Echt een smeerlap, jongen. Dus, oh, godzie. Dus, ik ging wel knippen, maar ik weet niet, haar nagels was heel erg... Zo, Amanda wil ook gewoon vloggen. Maar haar nagels waren heel dun, dus het boog zo. Dus ik durfde er niet meer verder te knippen. Ik was wel bang dat ik te diep zou knippen, dus... Toen was ik naar Middelburg, vorige vlog. En, toen heb ze het even voor me gedaan. Nou. Ben je een beetje aandacht aan het zoeken of zo? Ik moest even heel snel doen, want ik ben weer zoals gewoonlijk te laat. Ik ben samen met mijn oom Roy. Hi. Shit, mijn batterij is leeg. Goddammit. Oké, dan moet ik straks even verder vloggen met mijn telefoon dan, als die uitvalt. Ik was vergeten op te laden. Echt zo stom dit. Maar goed, we gaan dus naar een restaurant toe. Is die nieuw? Sinto, ja. Oh, oké. Een nieuw restaurantje in de stad van Rotterdam. Het is een all-you-can-eat, hè? Of had het volgens mij had ik al gezegd? Ik weet het niet meer, ik word dement. Ik moet even straks terugkijken. Maar in ieder geval, het is een all-you-can-eat. Je hebt sushi daar, je hebt grill, je hebt alles en nog wat. En één vaste bedrag dat je betaalt, inclusief drinken. Zag ik staan op de site? Oh, dat is nieuw. Ja, ik zag inclusief drinken. Dat is nieuw. Dan is het van toen ik ging, was het niet zo. Oh, wacht, dan moet ik straks even terugkijken, want dan weet ik het niet meer. Oké, maar in ieder geval, we gaan het zien. Dus ik ben rete benieuwd ernaar. Kijken of ik het ook wel wat vind. En, trouwens, ik heb een concealer geprobeerd, de Revolution. Waar is dat ding? Niet uitvallen, alsjeblieft. Soms moet je tegen je camera praten, dan gaat hij naar je luisteren. Dat is deze. Ja, focus is ook echt heftig, maar dat is deze dus. Het is de nieuwe concealer waarover echt flink gehyped wordt. En daar was ik ook wel benieuwd naar. Ik zag hem bij Face by Coco. Mijn nicht had hem ook aangeschaft. En ik heb hem nu ook op. Moet ik heel eerlijk zeggen dat hij niet super, super dekkend is. Maar dan heb ik ook best wel heftige wallen. Dus ja, het ligt natuurlijk ook aan per persoon. Maar hij is zeker niet verkeerd. Mijn kleur is trouwens de C11. De C12 is iets te donker. En de C11 is perfect. Gewoon, is precies mijn huidskleur. Dus, dat. En ik ga kijken hoe die zit. Of die goed blijft zitten. Ik heb hem ook wel afgepoederd met de Laura Mercier Translucing Powder. Dus, we gaan het allemaal zien. Ik zal het doen, want mijn highlighter is popping, though. Ik had een nieuwe highlighter. Of tenminste, ik had de highlighter. Ik had dus bij Manisha een highlighter gezien. En toen zei ik tegen haar, wat voor highlighter is dat? Toen zei ze dus, de Gerard Cosmetics Audrey highlighter. Die is echt heel erg mooi. Ik heb hem op Snapchat geplaatst. Dus als je mij nog niet volgt op Snapchat, dan moet je dat eventjes doen. Want daar post ik alle
kortingen als er gratis verzending is van tarten bijvoorbeeld. Noem het maar op, ik post daar alles op. Het is een en al grote reclamebord op mijn Snapchat. Dus ja, dat dus. Nou, we zijn binnen. We hebben een wijn gekregen van de zaak. Oké, doe maar. De tafel is heel mooi gedekt. En wij gaan lekker bestellen. Ik heb er zin in. We waren al begonnen, dus ik heb hier garnalen in pompoensaus en garnalen in koriander. Nee, manies, niet voor jou bestemd. Lekker? Wat hebben we hier, jongens? Inktvisringen met tartaarsaus. Wat is dat, Paul? Koekjes. Koekjes. Viskoekjes. Viskoekjes. We hebben hier garnalen in pompoensaus en... Salm in koriandersaus. Salm in koriandersaus. Yeah. Zo, we zijn net klaar bij het eten in het restaurant Shinto. Zit aan de Hofplein. Hofplein toch? Ja, Hofplein. Hofplein in Rotterdam. Nou, ik heb nog nooit in een restaurant gegeten waarbij ik gewoon niet naar buiten liep als een tonnetje. En vandaag heb ik het gevoel totaal niet. Het was ook helemaal niet vettig. Ik zei nog tegen mijn oom, het zou me niet verbazen als ze gewoon airfryers hebben daar in de keuken. Het was echt gewoon vetvrij, heel, hoe heet het nou? Het was gewoon ook super lekker, maar je zit niet vies vol, als je begrijpt wat ik bedoel. Ja, dat was heel vet. Ja, alles was gewoon ook vers, dus normaal ben ik, sushi is voor mij gewoon shabu. Maar shabu, jij bent naar de tweede plek geschoven. Dus ja, we gaan even naar de Starbucks, want ik moet even een lekkere chocolademelk denk ik halen. Of een koffie, ik weet nog niet waar ik voor ga. Ik ben niet zo'n koffieliefhebber, maar misschien gaan we dit keer voor een koffietje. Zo, het is stervenskoud buiten. Oh, mijn hand is bevroren. Jeetje, mina zeg. Jongens, ik dacht dat Starbucks hem niet meer had, maar ze hebben witte chocolademelk. Yay! Dit dronk ik echt iedere dag in Dubai. Aangezien mijn zusje en mijn moeder in Dubai zitten en ik hier, moet ik het maar gewoon met Starbucks van hier doen. Maar dit is zo lekker, dit is zo lekker. Bordevol suiker, jongens. Extra kilo's. Een beetje vet kweken voor de winter. Maar dit is echt, dit is gewoon delicious. Oh, heerlijk. Ik kan er zo van genieten. Oh. En we zijn alweer thuis. Het is alweer iets later geworden dan... Ik was al langer thuis hoor, eigenlijk. Maar het is iets later geworden omdat Amana was wakker, dus ik ga nog even met haar spelen. Heb ik haar nog even omgekleed, even gemasseerd en een flesje gegeven. Dus ze ligt nu lekker te slapen. En daarna ben ik nog eventjes de vaat gaan inruimen en ik moet nog even de was wegzetten. Dan ben ik klaar. Trouwens, even een update over de concealer. Nou, je ziet nog wel een lijntje. Oh, wacht even. Je ziet nog wel een lijntje. Deze dus. Maar die heb ik altijd. Dus dat heb ik ook nog met de tarten. Zo, er is volgens mij geen enkele concealer op deze hele planeet die dat kan verbergen. Maar ja, hij zit eigenlijk gewoon wel zo goed als. Het is niet zo... niet zo... Het is niet verkeerd. Wow. Waarom is hier een stukje een hap van mijn wenkbrauw af? Oké, maar maakt niet uit. Ik ben toch thuis. Nobody cares. Ja, ik ga dus nu afsluiten. En dan zie ik jullie morgen weer. Toedels. Zo, ik heb even een dutje gedaan met Amana. Dus ik heb voor de rest niet echt heel veel iets heel spectaculairs gedaan. Ik heb me even heel snel opgemaakt. Real quick. En ik heb trouwens de... Ik heb ze hier geslagen. Goed zo. Goed zo, Amana. Net als de moeder. In ieder geval, ik heb de NYX lingerie nummer 12 op. Hij is een beetje pinkish. Iemand klopt aan de deur. Hoor, wie klopt daar, kinderen? Even kijken wie dat is. Oké, dat was dus mijn broertje. Wij gaan straks, ik ga met mijn andere broertje straks mijn moeder en mijn zusje ophalen. Oh my god, zo spannend! Ik heb ze zo gemist. Mijn oogtranen. Oh lord. Nee, ik heb ze echt heel erg gemist. En ik ga ze echt knuffelen. Oh lord. Maar het is best wel snel voorbij gegaan, want ze waren voor 10 dagen weggegaan. Natuurlijk min 2, want als je naar Dubai vliegt is het... Of je vliegt in de ochtend daar naartoe. Nou, in de ochtendmiddag. Maar je bent sowieso gewoon 2 dagen kwijt.
Je bent gewoon 2 dagen kwijt. Dus, niet zo schattig doen. En mijn duim tegenwoordig. De duim zo. Dat vind ik gewoon zo in de mond. Hoe was het gisteren? Was het leuk? Ja, leuk. Sesje en Adrianne die waren gisteren, hoeveel jaar? Niet doen, man. Zes jaar. Niet doen, man. Oh, 1 keer wil je wel op de vlog. Ga je zoenen met je baard? Hij is zeker net wakker. Hij is zo grijnig als ik weet niet wat. Wat is het? Jullie, voor mij is dat mijn telefoon. Net ga je stoel doen, heb je me geslapen. Dan ga ik dus mijn moeder en mijn zusje ophalen, neem ik jullie mee. Ze hebben zoveel cadeautjes van me meegenomen, want ik had een lijstje meegegeven. Maar heel veel dingen konden ze niet vinden, want ook heel veel dingen waren vet duur daar. En zoals Fenty Beauty, dacht ik, ja weet je, dat laat ik gewoon daar halen. Want ja, dat weer uit Amerika, dan moet je weer dit betalen, dat betalen. Ugh, niemand heeft tijd voor dat. Dus ja, jullie zien mij strakjes als ik dus mijn moeder en mijn zusje ga ophalen. Mene. Half baby. Een halve baby. Want Amanda mag niet in de vlog. Jij bent nog te klein voor dat soort dingen. Zo. Zit al die oom hier te mishandelen. Je bent best wel sterk hoor. Je slaat kapot hard, hè? Dat is van mij geleerd. Zo, in één keer gewoon bam in je ogen zo. Goed zo, gelijk kickboksen straks, hè? Zodra je een beetje kan lopen, gelijk kickboksen, maat. Oké, okay. In ieder geval zie jullie straks. Doei! Nou, mijn broertje heeft me opgehaald. Tjubi! Dat is koosnaampje. Maar we gaan dus nu naar... Nee. Hallo, ik ben toch je zus? En je onderbreekt mij constant en mensen zien mij niet. Maar we gaan dus nu naar Amsterdam. Naar Schiphol. We gaan mijn moeder en mijn zus halen. Zijn. Mijn broertje stond hier al om 7:30 of zo, het is nu 7:15. Ja. En stond hij om 7:30, maar niet dat hij mij gaat, niet dat hij naar mijn huis toe komt, loopt. Gaat hij mij bellen, maar ik ben toch bezig? Koud. Ja, ik was aan haar flesje aan het schoonmaken. Ik zelf ook schoonmaken. Gewoon weer man, dus ik kan zelf ook schoonmaken. Oké. Okay. Met jou. Heb je koud? Heb je beloofd? Nou, ben je nog die gierige zo van was laatste man. Nou, maar ik heb wel smeentjes in mijn... Mami! Oh, je ook schrok! Hoi, Poppy! Hoi, Mami! Goeiedag! Ik heb jullie zo gemist! Hey, eindelijk een beetje warm welkom. Echt zo! We stonden net bij die ding zo, bij die... Als ik rijd kom met je koffers toch? Dat zie ik meestal mensen met mes met ballonnen. Yeah. Oh, toen dachten jullie dachten niemand staat hier. Mijn familie is er weer, mijn Susie is er weer. Okay. Oh. Wat zijn jullie aan het doen? Chillen. Eten voor jou aan het kopen. Oh. Wat is mijn baby? Oh, maakt niet uit, maar. Oh, joh. Oké, ik ben bij mijn moeder thuis. Je mag dat niet eten. Kijk wat mijn moeder voor mij heeft meegenomen. Linda keek net als. Mijn moeder heeft voor mij cheesecake meegenomen. Van Cheesecake Factory. Ik doe het gelijk in de koelkast. Jongens, ik moet even een momentje nemen om mijn tranen weg te pikken, jongens. Wat? Hallo, dat is voor mij, niet aanraken, hè? Ik sta je gelijk neer. Oké, jongens, ik heb dus van mijn moeder... Oh, wacht even. Ik heb dus gekregen... Mijn zus is nog allemaal spullen aan het uitpakken, dus ik weet niet waar alles naartoe gaat, maar... Deze make-up is van Victoria's Secret. Are we for real? En mijn zus heeft toch Bath & Body Works van me meegenomen. Oh, dit is van Stacey. Ja. Dit is van Stace. Je maakt Jacobs vriendin. Wacht, leg even hierin. En moeder heeft. En mijn zusje. Hershey. En dit is de beste popcorn van, hoe heet het? Garrett. Popcorn shop. Met pecannoten en karamel. Dit echt, jongens, echt. Ik kan gewoon niet meer. Ik ben gewoon spraakloos. Speechless. We hebben het altijd bijna nodig, niet? Wat een hater! Dit soort negativiteit heb ik niet nodig in mijn leven. Ik ga jou unfrienden van Facebook. In ieder geval. Bullshit, ik heb je chocolade. Dat zou jammer zijn als je het vallen. Zo, als je het laat vallen, dan sla ik je echt niet. Ik zie dat er nog wat op de grond eten.
laatste weekjes. Gaat fout, man. Ja, ik ga fout. Hoe zit je een mens? Ja, ze heeft die vork. Dat kan ik ook voor je pakken. Nee, ik vind niet zo, man. Het is chocolade. Nee, ja. Nee, thanks. Je hebt je tanden wel gepoetst. Nee. Ik ga Ik ben een stukje hemel. Ik heb de slot toch losgehaald, waar is die? Oh. Ja, die moet ik hebben, anders word ik helemaal gek nu. We moeten weer trekken, jongens. Nou, wij zijn dik verwend. En Amanda en ik hebben zoveel spullen gekregen. Oh mijn god. Maar ik ga nog even met mijn moeder en mijn zusje knuffelen. En dan ga ik jullie morgen even laten zien wat ik allemaal heb gekocht. Want als ik het nu allemaal ga laten zien, ik bedoel, ze zijn net terug. Dus het wordt dan een 3-in-1 vlog. Ik zie jullie morgen. Nou, ik zou nog laten zien wat wij allemaal hebben gekregen. Ik begin met deze beauty case van Victoria's Secret. Oh, de patches vind ik zo mooi, jongens. En zo ziet de inhoud eruit. Hier heb je allemaal, heb je nog een hele grote vak. En hier heb je wat kleinere vakjes. Waar je dus van alles in kwijt kan. Nou, ik heb deze shower gel gekregen. Van mijn zusje. Van Bath & Body Works. Focus. Dit is wrapped in sugar. Dit is echt zo lekker. En dan heb ik nog eentje. Sweet Tropical Vanilla. Ook een body, dat is een body butter. Oh, body lotion. Sorry, body butter. Oh, mijn ogen traan zo vervelend. Deze ruikt ook heel erg lekker. Dan heb ik de Fenty Beauty. Fenty Beauty by Rihanna. De Stunner Lip Paint. Die heb ik nu op. Oh my god. Dit is echt gewoon live. Even kijken. Zo ziet hij eruit. Echt. Heel mooi, hij zit zo mooi. Sweet Jesus. Oh, wacht, ik kan gelijk de doosjes weggooien. Dat heb ik gehad. En dan heb ik nog een lijm van Tarte. Dit is echt de beste lijm, serieus. Voor mensen die geen geduld hebben om te wachten tot de lijm eindelijk een keer opdroogt. Bij de Tarte kan je die vrijwel meteen opplakken, zo ziet hij eruit. Dit is gewoon een zwarte. En dan heb ik nog lashes gehad. Die had mijn zusje gewoon in een village gekocht. Global Village. Global Village had ze die gekocht. Dan heb ik nog een lip stick. Matte lipstick van Fenty Beauty. En deze heet Spanked. Even voor jullie swatchen gelijk. Oh. Even mijn mouw. Deze maar opvouwen. Oh. Die verpakking is ook zo mooi gewoon. Kijk dan. Yes. Oké. Shit. Ik ging een beetje drukken, maar dat hoeft niet eens. Zo, kijk het pigment dan. Oeh. Dan heb ik een stick foundation van Anastasia. Even zo doen. Is het golden, heel mooi. Dan heb ik nog de Marc Jacobs Invisible Coconut Primer. Deze is echt zo goed, maar hij is alleen verkrijgbaar bij Sephora. Heel veel. En deze Fenty Beauty Duo Highlighter. En ik heb de kleur Mean Money en Hustle Baby. En deze ziet er zo uit. Oh ja, kijk dit. Holographic, y'all. Holographic. Oké, wacht even. Want ik kreeg hem gisteren ook al niet echt open. Dit is de binnenkant. Yes. Even jullie swatchen. Oké, dit is de Mean Money en dit is de Hustle Baby. De Mean Money is echt heel subtiel gewoon. Ik hou wel van. Is niet zo overdreven. Oké, dat is dat. Dan heeft mijn moeder voor Amanda zo'n knuffeltje gekocht. Ik wou zeggen ezel. Oh my god. Een kameel. Van Dubai. Leuk. En dit voor in Amanda's kamer. Ook heel mooi. Amanda's geboortedatum staat hier.
echt heel mooi. Dus die gaan we ook strakjes gelijk ophangen. Dan... Oh, is die tas gekoken. Ik vond het heel een leuk roze vestje. Super schattig. Even kijken. Oh, majootjes. Altijd handig. Vooral nu met de kou. Hetzelfde vestje in het bruin. Echt heel leuk. En nog een heel leuk joggingbroekje. En een hele leuke spijkerbroek. Zo schattig, hè? Ik ben nog klein. Dus de achterkant. Ja, echt heel erg leuk. En ook voor in Amana's kamer heeft mijn moeder deze zand. Ja, hoe moet ik het eigenlijk noemen? Het is dus ja, in glas gewoon. In een soort van klein vaasje. En dan doen ze daar zand in. En dan maken ze dat. Dat had ik ook vorig jaar gedaan toen ik was geweest. En dan maken ze het echt helemaal van scratch gewoon. Maar het is zo bizar om te zien hoe ze dat doen. Echt heel erg mooi. Amana's tweede naam is trouwens Elena. Dus hier staat Elena. Mijn zusje heeft voor mij, voor haarzelf en voor Amana, heeft ze dus een abaya gekocht. Echt zo schattig. Even kijken. En Amana is wakker. I'm going to wrap it up. In ieder geval met een leuk sjaaltje erbij. Kijk, dat past me wel. Zo. Ja. Dus hartstikke mooi. We hebben alle drie hetzelfde. Echt super lief, super leuk. Dus ik ben heel erg blij. Thank you mother en sister voor alle leuke cadeautjes. In ieder geval ga ik afsluiten. Ik wilde jullie nog even laten zien wat ik allemaal had gekregen. Wat wij allemaal hadden gekregen. Wil ik jullie bedanken voor het kijken. En dan zie ik jullie de volgende keer weer. Doei doei!